Ik ga zo meteen kijken wat er vandaag allemaal gebeurt op Manege Hippodoor de Nieuwvliet. I'm yelling timber, you better move, you better dance, let's make a night, you won't... Hallo, wat vind je van deze manege? Het is altijd leuk en gezellig. Oké, en wat doe je met jouw paardje eigenlijk? Dressuur of springen? Ik doe soms een keer springen, maar dat doet ze niet echt heel graag. En ik rij gewoon een beetje voor mezelf. Oké. The bigger they are, the harder they fall. This bigger than boys, a diggity dog. I have them like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Face down. Hallo, wat vind je van deze manege? Leuk. Oké, en doe je hier het liefst de dressuur of spring je het liefst? Springen. En wat is je lievelingspony? Lady en Nikita. En waarom? Ze lief zijn. Oké, dankjewel. And then the night is going It's down. going down, I'm yelling timber, you better move, you better dance, let's make a night, you won't remember, I'll be the one. Hallo, wat vind je van deze manege? Heel leuk hoor. En wat is je lievelingspaard? Sora. Oké, en waarom? Ja, omdat het mijn lievelingspaard is. Dat weet ik niet. Oké. En wat doe je het liefste? Dressuur of springen? Allebei. Oké, dank u wel. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Nah, it's just me and the damn thing changed. Live in hotels, swing on planes. Blessed to say, money ain't a thing. Club jumping like LeBron now. Bowling, order me another round. Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your partner.